Hé, hey, dat is toch jouw zusje? Ja, hoe komt die? Wildste, snelste achtbaan van de hele wereld. Wat zei je daar, Gigi? Wezel! Ik zei, daar is Polly Pocket. Ik wist wel dat ze de opening van die achtbaan niet zou willen missen. Het geschreeuw, het geraas, de vliegen in je mond. Ja! Maar het is zover. Vandaag zal het medaillon van mij zijn. Ja, en dan gaan we iedereen in Littleton laten krimpen. En dan gaan... Stop een kurk in je mond, Gwen. Mijn eigen kleindochter mag mijn geheime plan niet verpesten. Zo. Verberg je daar maar achter. Zolang als ze niet doorheeft dat we hier zijn, hebben we het verrassingselement. Ik ben gek op verrassingen. Drie graag. Jullie moeten zo groot zijn om erin te mogen. Maar ik ben bijna... Maak je geen zorgen. Jullie mogen in de achtbaan. Als jullie de groeispurt achter de rug hebben. Aan de kant voor de echte gasten. Jij zou je echt heel diep moeten schamen, meneertje. Omdat hij onze dag heeft verpest? Nee, omdat hij hetzelfde pakje aan heeft als een heleboel andere mensen hier. Dat is een uniform. Oh. Hey Polly, misschien ben je wel groot genoeg voor de babybumpers. Heel veel plezier met de kleine kinderen. Zucht. Volgens mij wordt mijn achtbaan en chaise-courts niet opgelost. Komt goed, Laila. We mogen dan misschien niet in deze topper twister. Genie, scan de achtbaan even. We maken er zelf een. Ik wil niet heel vervelend zijn, maar de vorige achtbaan die je maakte was een enkeltje tegen een harde muur. Deze wordt een replica schaalmodel van de topper twister. Net zo veilig als de echte achtbaan. Scannen afgerond. Genie, stuur de achtbaan naar de 3D-printer. We komen eraan. Zoals je wilt, Polly. Gigi, daar heb je Polly. Dat medaillon, dat is van mij. Kijk, daar is Wuppie de wezel. We pakken hem. Hou op. Het is een pijnlijke baan, maar iemand moet het doen, hè? Topper Twister kopie is compleet. Tiny Power. Misschien moet ik maar observeren. Johnny, jij bent degene die voor een schip vol met mensen heeft gezongen. En je hebt geholpen om die gemene Grisel te dwarsbomen. Deze babyachtbaan kan er dan ook nog wel bij, hoor. Je zal wel gelijk hebben. Het komt vast goed. Hartstikke veilig. Wat doe jij nou weer? Ik moet er wel een beetje stijlvol uitzien. Nou ja, voor het geval dat dit het einde is en ze me van Polly's muur moeten afschrapen... wil ik er wel goed uitzien. Laila! Het komt wel goed. Dat viel eigenlijk best mee. Ik wil nog een keer. Wordt geregeld. We gingen toch huiswerk maken? Ben jij aan het tuinieren? Dat is onderdeel van mijn project. Ik heb de erwtenplanten bewerkt zodat ze in regenboogkleuren groeien. Regenboog? Oeh, dat is een stoere look. Maar niet zo cool als mijn project. Ik ga namelijk helemaal voor vintage met mijn konijn in het doolhof. Echt waar?
Hoe heb je Bonita geleerd om door het doolhof te gaan? Heb ik niet. En daarom lijkt mijn hypothese ook dat ze het niet gaat halen. Simpel, maar elegant. Goed idee. Maar waar blijft de techniek dan? Ik heb ze gekrompen, zodat ik ze beter kon vervoeren. Nu weer terug naar hun normale formaat. Go Big! Techniekleraar in de gymzaal. Ik zie wat je gedaan hebt. Echt waar? Jazeker. Manipulatie om miniatuurplantjes te kweken. Heel indrukwekkend, hoor. Ja. Bedankt. En, zeg eens, hoe heb je dat gedaan? Het was niet alsof er iets geks was of bovennatuurlijks. Want we weten allemaal, dat is niet onderzoekswaardig. Nou, hoe je het ook gedaan hebt, het ziet er naar uit dat jij die prijs van de techniekbeurs wel gaat winnen. Niet cool, Polly. Je hebt gewoon je medaillon gebruikt. Maar dat heb ik niet... Weet je hoe lang ik aan deze raket heb gewerkt? Maar Shani... Wauw, ik heb Shani niet meer zo overstuur gezien sinds die verjaardag dat ze een pony kreeg in plaats van een bunsenbrander. Ik heb gewoon een echte robot gebouwd voor mijn techniekproject. Oh, ik ben echt zo slim. Ik heb al 100 keer gezegd dat ik hier binnen zit. En ik heb dit van huis, tuin en keukenspullen gemaakt. Au! En hou je aan het plan. Je doet alsof je de robot activeert. Dan doe ik alsof ik op hol sla en dan ren ik door de school. Ja, ik weet het. En als iedereen in paniek is, pak jij het medaillon. Waar is dit knopje voor? Dat is van het broodrooster. Heb je toevallig ook jam? Ah, ophouden! Shani heeft het mis. Ik hoop dat ze mijn excuses wil aanhoren. Tijd om de robot te testen die ik met mijn eigen handen heb gebouwd. Gegroet, mensen. Ik ben Gigi Tron. De volledig mechanische, niet-menselijke, niet-miniatuurminnende robot. Waarschuwing, waarschuwing. Systeem overbelast, systeem overbelast. Veroorzaakt. Dirk Termondo. Bedankt, Gwen. Dit is absoluut niet wat het lijkt, meneer. Er zat een gemene oude vrouw achter ons aan in een robotpak. Ik heb meer dan genoeg gehoord. Jullie twee gaan naar mijn kantoor. Nu, de anderen maken hun projecten weer in orde. De techniekbeurs moet koste wat kost doorgaan. Uh-oh, Shani's raket. Sorry. Wat? Ik heb alleen het belangrijkste meegenomen. 3 shampoos, 4 conditioners, 6 soorten douchegel. Let op, Jeannie. Hoeveel soorten shampoo heeft Lila dit weekend nodig? Geen. Er zijn geen douches op het meidenclub in de natuurkamp. Ah, dat maakt van elke dag een slechte haardag. Gelukkig heb ik mijn fijne steltang meegenomen. Er is ook geen elektriciteit.
Ik weet genoeg. Ik ga er vandoor. Je kan niet zomaar weg. Het meidenclubmotto is, we zijn allemaal samen. En daarom kunnen we je niet zomaar achterlaten. Tori! Hadi, Shani. Vertel, hoe is het met je? Goed. Nou ja, behalve dan dat Polly niet in de pareljonkvrouw gelooft. Jij hebt haar toch echt gezien? Ja. En ik kan je ook vertellen hoe ik dat voor elkaar kreeg, maar die kennis is eigenlijk alleen voor de dapperste meiden voorbestemd. Ik ben dapper. Soort van. Luister, ik doe dit echt niet voor iedereen, maar omdat we nichtjes zijn, geef ik je een lijst met de favoriete dingen van de jonkvrouw. Die moet je allemaal verzamelen en tijdens volle maan midden in het Esdoornbos achterlaten om haar te lokken. Maar dat is vannacht al. Aha. Succes, nichtje. Ik kan niet wachten tot ik mijn badge op mag doen. En ik kan niet wachten tot ik alles van Tori's lijst heb verzameld. Daar kan ik je wel bij helpen. Genie, weet jij waar ik de zogenaamd favoriete voorwerpen van de zogenaamde padeljonkvrouw kan vinden? Genie, ben je daar? Zeg eens iets, Genie. Heb je haar opgeladen voordat we weggingen? Nee, dat wilde ik hier gaan doen. Zonder elektriciteit. Ik zie je wel als we terug zijn in Littleton, Genie. Aha. Eén madeliefje geplukt en nog maar 22 dingen op het lijstje. Appeltje, eitje. Oeh, tijd voor mijn mooie mistige mos moisturizer. Dit is een kamp en geen dagje zouden! Ik ben jullie kampleidster, Melissa Militair. Jullie zijn hier om badges te verdienen, dus begin daar met mij! De eerste badge is voor de wilde touwen. Actie! Ai ai, kampleidster Militair. Geen rugzakken of dingen die in rugzakken kunnen. Je wordt geen echte cupcake door de weg van de minste weerstand te kiezen. En hoe zit het hiermee? Hierin bewaar ik de lievelingsdingen van de pareljonkvrouw. De pareljonkvrouw. Haha, natuurlijk mag je dat houden. Geen genie, geen rugzakken, maar wel een pot vol met rare spullen. Oh, ik vind dit kamp maar stom. Layla, jij kunt dit ook. Kom op! Wacht! Klim, klim, klim! Omhoog, omhoog, omhoog! Volgens mij wil ze dat we gaan klimmen. Maar pas nadat ik een stukje van het spinnenweb van deze kruisspin heb verzameld. Die pareljonkvrouw houdt wel van hele rare dingen, vind je niet? Gigi, ik heb ze in het vizier. Over en in. Nee, wacht. Over en Roger. Nee, over en uit. Perfect. Vanavond is het zover. Dan zal ik dat medaillon van Polly Pocket eindelijk te pakken krijgen. En dan krimp ik de hele bevolking van Littleton. Gwen. Verlies haar niet uit het oog. Je kunt niet op me rekenen. Wacht, ik bedoel, je kunt op me... Ik kan op je... Oh. Je kan op me tekenen. Oh. Als jij een echte cupcake wil worden, dan zou ik maar niet loslaten als ik jou was. Moddermasker. Ik krijg dan misschien geen badges, maar mijn poriën zijn in ieder geval weer lekker schoon. Als je niet kan klimmen, dan zorg je maar dat je kan schommelen. Je weet nooit wanneer het van pas kan komen, ja? Dat heb je echt niet nodig om te survivelen. Eén touwladder match voor jou. En de andere is voor jou. En geen voor jou. Jij moet eerst het parcours doorlopen om er één te verdienen. Yep, gelukkig is de minimalistische look nog steeds in. Dames, laten we een kostuum gaan kiezen. En deze oorbellen worden Cleopatra's armbanden. Oh, knoflook, zilveren kogel en een houten staak. Ik dacht dat je zei dat je als een wetenschapper zou gaan.
En niet als een bovennatuurlijke jager. Het is belangrijk om je op het allerergste voor te bereiden dat zou kunnen gebeuren. Allerergst? Zoals een heleboel tenen knoflook op je pizza? Hé, er kan altijd iets bovennatuurlijks op de loer liggen. Geesten, vampiers, gedaanteverwisselaars. Oeh, ik zou graag willen dat ik steeds van gedaante kon wisselen. Dat betekent nog meer outfits. Zo werkt dat helemaal niet, Layla. Gedaanteverwisselaars kunnen van mensen in dieren veranderen. Nee, dat kunnen ze niet, Shani, omdat ze niet echt zijn. Dat is maar één mening. Maar je moet toegeven, als je een geest bent, een vampier, gedaantewisselaar, dan is Halloween perfect. Je kan gewoon aansluiten bij al die kinderen die als geesten, vampiers en dieren verkleed zijn. Als je het zo zegt, word ik ook een beetje bang. Echt waar? Ja, ik ben bang dat al die geesten, vampieren en gedaanteverwisselaars onze snoepjes opeten. Kom op! Trick or treat! Jaarlijkse overlast, dat is het. Een tandenborstel? Een doosje pruimen? De tuindersalmanak van 1976? Dit is niet de ideale start van een Halloweenavond. Kijk uit! Klopgeestblaster, aan de kant! Sorry. Volgens mij was dat een echt spook. Dat was langharige Linda. Dat satijnen laken heeft ze van mij geleend. Als trick or treat het toch niet lukt, kunnen we nu ook al naar de Engelhooiwagen gaan. Spoken en allergieën? Kijk, dat is pas een nachtmerrie. Daar is die zwarte kat weer! Dat is een teken. Zullen we gewoon teruggaan naar het grijze lokkerhuis om met de oudjes te spelen? Kom op, Shani. Je hoeft helemaal nergens bang voor te zijn. Hoo-wee! Jullie zijn de 100ste gasten van vanavond. Jullie krijgen de speciale VIP-behandeling. Kom maar snel met mij mee. VIP-behandeling is mijn tweede naam. Is er een rode loper, paparazzi? Wachten jullie maar lekker hier. Dit wordt echt fantastisch. Gwen, je hebt het kruis op de verkeerde plek gezet. Oepsie, maar als we Polly's medaillon toch niet te pakken krijgen, zullen we dan gaan trick-or-treaten? Nee. Het is tijd voor plan B. Is plan B trick or treaten? Ah, vleermuizen! Relax, dit hoort er gewoon bij. Straks zijn het vampiers. Een beetje meer naar links. Nee, naar rechts. Ga erop af en pak dat medaillon. Ja, ik snap bijna hoe die werkt. Moet dit de VIP-behandeling voorstellen? Misschien moeten we ons gewoon aan het originele plan houden met een echte hooiwagen. Dit is echt super saai. Van zo'n oud paard schrikt toch helemaal niemand? We lokken ze naar de crypte en dan sluiten we ze op tot ze het medaillon overhandigen. Maar Gigi, ik wil zo graag trick-or-treaten. Rustig. Nou, begin maar te lopen. Linkerbeen eerst en dan je rechter. Mijn rechter eerst of jouw rechter? Nee, kijk zo. Zo. Nee, Gigi, okay, dat is mijn arm. Oké, dit vind ik pas eng. Oh, mijn polkadots. Iemand is verkleed als een superlelijk paard dat Crisel Grande heeft opgegeten. Het is Crisel. En Gwen. Nou, daar wil ik geen moment langer aan vastzitten. Zo lekker vinden. Je zou mij alleen zo gek krijgen als het geperst was en gelabeld als superfood. En hier dat ding! Go big! Rennen! Snel, deze kant op! Het ultieme wapen. Oude zweetsok uit een jongenskleedkamer. Geef me dat medaillon, of je krijgt die zweetsok in je gezicht. Nee, nee, nee. Ze zijn niet alleen oud en smerig, maar ze passen ook niet. Kijk, dat is pas een nachtmerrie.
Shiny Power! Gwen, pak ze! Dat probeer ik! Een hamster. Die is ontsnapt uit het lokaal van groep 5. Oh ja? Nou, ik denk dat jouw kooi ook niet naar roze blaadjes ruikt. Oké, Laila. Deze kant, meiden. Volgens mij zijn we ze kwijt. Wat is dat? Klinkt als een aardbeving. Dat is geen aardbeving. Het is pauze! Oeh, dat scheelde weinig. Dat kun je wel zeggen. Polly, we kunnen niet door de gang rennen nu we zo klein zijn. Dan moeten we creatief zijn. Kom op, meiden. Helpen jullie me? Briljant. Een lange weg naar beneden, Pocket. Wie zegt dat we naar beneden willen? Ik wil eigenlijk liever omhoog. Oh, wat? Je loopt weer te bazelen. Ik moet zeggen, Polly, dat ik het wel met Grizel eens ben. Kijk! Ik ben aan het zonnestoep branden! Ik ben af! Gewonnen! Oh, Gwen! Go Big Raket! En je nou helemaal niet geworden? Zo maar liggen. Lanceren! Nee! Goed gedaan, Polly! Oh, ik dacht heel even dat ze ons te pakken had. Ja, goed gedaan, Polly. Een kleine opmerking. Weet je nog dat we bij natuurkunde geleerd hebben over de zwaartekracht van de aarde? Uh-oh. Zeg dat dit ding een ingebouwde parachute heeft. Hij hoort eigenlijk onbemand. Onbevrouwd. Dus de enige manier om te landen is als we crashen! Wacht, misschien weet ik iets. Genie, heb je even? Bij die coördinaten, nu meteen. Zal ik doen, Polly. De wet van Newton in de praktijk gebracht! Hé, hey, vriendinnetjes! Oké, kom naast ons vliegen en volg onze daling. Kom van die raket af, Polly! Laat nog tegenhouden. Nou, behalve al die mensen dan. Nog best mee. Het kostte maar 2 uur. Dat betekent dat die selfie met kapitein Rockel al over een kwartier is. Volgens deze plattegrond moet de selfiebox van kapitein Rockel daar ergens zijn. We
zullen nooit op tijd aan de beurt zijn. Nou, misschien moeten we de selfie van Shawnee laten schieten en snel naar de kostuumwedstrijd gaan om onze foto te laten nemen. We mogen niet opgeven. We moeten een manier verzinnen. Snackjes! Heerlijke snacks te koop! We kunnen meerijden op die snoeptrein. Tiny Power! Moet je dat vette kostuum eens zien? Oh, wow! Kijk, dit is het stripheldenleven zoals het eigenlijk bedoeld is. Oh, het is een doe-het-zelf latexparadijs. Wat een genialiteit, wat een vakmanschap. Maar ik vind nog steeds dat onze kostuums moeten winnen, hoor. Kijk, een drone's destructie drone. Wow! Volgens mij heeft niet iedereen het naar zijn zin op de stripheldenbeurs. Ik heb het gevoel dat ik haar ergens van ken. Handtekening! Portretfoto! Het kost maar $10. Oké, $5. Gratis? Volgens mij ben je de enige. Wow! Daar is het! Het ijsschip! Wow, dat schip staat goed bij mijn outfit. Oh, ik zou er alles voor doen om daarin te kunnen vliegen. Nou, wij ook. Maar het is het model dat ze in de show gebruiken. Met alle details van een echt ruimteschip. Maar dan zonder motor. Een suikerspin! Komt eraan, hoor! Verlaat het schip! Ah! Oeh, dat scheelde weinig. Alles oké, okay, Shawnee? Rocco... Mijn droomheld! Precies op tijd voor de ultieme selfie! Wat gaaf om eindelijk je heldin te ontmoeten! Go big! Oké. Ik ben je grootste fan, Rocco. Nee, nee. Ik ben je grootste fan. Kapitein? Chill, Shawnee. Je ziet er goed uit. Jij kunt dit. Zeg gewoon dat je haar dapperheid bewondert, haar leiderschap, haar pilotenskills en... haar verdwijningsmanoeuvres? Waar is ze nou? Neem me niet kwalijk. Ik had een afspraak voor een selfie met kapitein Rocco. Ik weet dat ik een beetje vroeg ben. 39 seconden om precies te zijn. Maar dit is de allerbelangrijkste selfie van mijn leven. Bedankt voor het delen van dat super interessante verhaal. Wat ze bedoelt is, waar is Rocco? Ze heeft even pauze. Nu? Maar hoe lang? Geen idee. Eigenlijk heeft ze pas over een uur pauze of zo. Maak je geen zorgen, Shawnee. Ze komt zo wel terug. Maar dit is toch vreemd? Kapitein Rocco voert haar werk altijd uit volgens een heel strak schema. Geen wonder dat ze jouw idool is. Dat bedoelde ik als compliment, soort van. Dat is niet waarom ik zo geschrokken ben. Kijk, kapitein Rocco's kostuum is gescheurd. Sporen van een worsteling. Denk je dat iemand haar heeft ontvoerd? Geen idee, maar we weten dat pas als we haar hebben gevonden. Inderdaad, na onze deelname aan de kostuumwedstrijd. Layla, het gaat hier wel om mijn superheld. Hoe sneller we Rocco vinden, hoe sneller we mee kunnen doen aan die wedstrijd. Ze kan nooit ver weg zijn met al die mensen. We hebben alleen een ander perspectief nodig. Oh, de iGirl stripboeken. De speciale editie van de vreemde drones en instructie in de ruimte. Dump die boeken, Gwen. Ik ben hier alleen voor de miniaturen voor mijn collectie. En natuurlijk om Polly Pocket gevangen te nemen. Gigi, je hebt het me beloofd. Goed dan. 1 Polly-vrije dag. Daar is Rocco. Ja, ik zie haar. Kijk daar. Oh, nee. De helft van de mensen heeft zich als haar verkleed. Wat is dat? Oké, mensen, let goed op. Het is drones ter destructietijd. Wie is erin voor een potje epische drone battling?